Dus dat soort dingen leer je wel van. Ik ga niet zomaar allerlei dingen die ik gewend ben om alleen te doen, zomaar standaard weer alleen doen. Want als er iets gebeurt, vindt niemand mij, bij wijze van. Dus dat heb ik er wel echt van geleerd, ja. En ja, ik kan wel 100.000 dingen bedenken van hoe ik het anders had kunnen doen, maar ja, daar draai ik het beeld niet meer mee om. Het is nou eenmaal, snap je? Wat is het meeste, ja, we moeten natuurlijk niet de crux van het boek gaan prijsgeven. Maar, nee, oké, dat klopt. Wat is het meest frappante wat jou uit die coma-periode... Uit die coma? Dat je denkt van... Het meest frappante? Ja... In wat voor dimensie zat jij? Zweefde je ergens boven? Of ja, wat was je beleving? Ik heb door verschillende lagen, zeg maar, van het onderbewuste gezweefd. Dus het is... Je zit ergens... Ik heb een dialoog gevoerd met een of andere Japanner. Dat ik denk van, met alle architecten van mijn leven om mij heen, in een ruimte, ik kan alles beschrijven ook. Dat is een hoe de ruimte eruit zag bijvoorbeeld? Ja, alles. Ieder klein detail. En ik denk van, dat ik nu ook achteraf denk van, hoe kom ik erbij? Dus het is zo... Het is ook heel intens. Het zijn ook 3 gedeelten. In 2 gedeelten noem ik de City of Water. Dan kom ik een soort van voorvader tegen. De stad van water? Ja, de stad van water, ja. Zou het kunnen zijn dat... misschien is er wel een wetenschappelijke verklaring voor. Zou het kunnen zijn dat op een moment dat je in een comateuze toestand terechtkomt, dat er dan een bepaald gedeelte van je hersenen geactiveerd wordt, waar wij dingen in en belevingen en gedachten en voorstellingen in opslaan die we normaal gesproken nooit gebruiken? Ik denk het wel. In principe, het is wel heel grappig. Vorige keer zijn jullie hier geweest en toen hadden we nog over hoe onhandelbaar dat ik als kind zijnde was. In het ziekenhuis was ik precies hetzelfde. Ik was onhandelbaar. Dat is een van de redenen dat ze me ook bewust in coma gehouden hebben. Ik was niet meer ik was niet te hanteren. En als je dan beseft dat, ja, uiteindelijk, ik heb nooit geen rust. Dus dan spuiten ze me in coma. Hè? En dan nog gaat het brein, stopt niet, dat gaat door, dat blijft gewoon. En ik denk wel dat is ook een reden dat je er wel of niet goed uitkomt. Het heeft ook met je inner state of mind te maken, snap je? Ik heb in mijn onderbewustzijn echt gevochten voor het feit van, ja maar ik ben hier nog niet klaar. Ik heb ook mogen ruiken aan het, of ja, mogen proeven aan het feit van, oh, weet je wel, laat het maar gaan. Het is goed, weet je wel, het is oké of zo. Erik 2.0. Ja. In 4D. Ja, dat ook nog, ja. Bizar. Ja. Het is heel bizar. Hoe is het nu met je? Ja, eigenlijk wel goed. Ik heb bijna dik 2 jaar gerevalideerd eigenlijk. Stiekem toch nog. Dat je denkt dat je... toen ik uit het ziekenhuis, ik woog 46 kilo woog ik nog toen ik uit het ziekenhuis kwam. Dat is wat er van mij overblijft. Ik kan niet meer lopen, je kan niet meer, je hebt niks meer, je moet helemaal opnieuw beginnen. En, hoe doe je dat, opnieuw beginnen op een plek waar je eigenlijk alleen woont en leeft? Moeilijk. Ook om het feit van, je bent eigen ondernemer, maar ik kan gewoon echt geen arbeidsongeschiktheidsverzekering betalen. Dus financieel is het ook nog eens een klap die je erbij krijgt. En na 4,5 week wilden ze me eigenlijk ook naar Hoensbroek sturen, maar ik had echt zoiets van nee, ik regel mijn eigen revalidatie, want ik word gek in een systeem, zeg maar. Ik heb een heel andere manier van leven. Laat mij maar teruggaan naar mijn plek, weet je wel, dan dat... Ja, jij past in geen enkel hokje. Nee, dat gaat of laadje. niet. Nee, in het ziekenhuis was ik ook alleen maar 's nachts bezig en daar was ik met echt extra oefeningen voor mezelf bezig, want het heeft een jaar geduurd voordat ik weer een deksel van een potje kon losdraaien. Dat is zo... Dus ja, dat revalideren, weet je wel, je moet, die arm die staat in het begin helemaal zo, dus je hebt, ja, ik wil geen blijvende beperking, dus je moet met huidtherapie gaan regelen, fysio gaan regelen, allemaal direct dingen om maar zo snel mogelijk weer
op de been te komen ja, je moet dan toch weer je centjes verdienen. Klinkt dan heel lullig, maar dat is wel zo. Alleen dan na een half jaar of zo, dan denk je van, oh, ik kan weer mijn dingetjes doen. En dan begin je langzaam eens wat dingen. Ja, je krijgt, je lichaam pakt je terug, je krijgt allemaal zenuwinklemmingen, allemaal. Dan ga je door een hel heen. Ook die zenuwen gaan ook allemaal weer opnieuw aangroeien blijkbaar. Nou, dat is ook gewoon geen genot, laat ik het zo zeggen. De zenuwpijnen zijn gewoon echt niet leuk. Nog steeds? Nee, dat is nu is het echt wel vrij ver weg. Dus ik heb nu geen last meer daarvan of zo. Dus ik ben wel goed gerevalideerd. Ik heb nog een goede fysiotherapeut. Die heeft nog gezegd van, nou weet je wat, ga er nog extra trainen erbij, zodat langzaam die spieren weer op kracht komen. Want anders dan pak je lichaam je terug. En dat revalideren, je denkt weer dat je Erik Wijfelaars bent die weer even verbrandt en weer binnen een jaar staat te werken. Dat gaat niet worden, jongen. Maar snap je, dat is ook een beetje eigen wijsheid natuurlijk. Maar ook een stukje, ja, je hebt weinig keus. Hoe ver ben je nu? Is je atelier weer in bedrijf? Ja. Ik ben ook vrij snel eigenlijk ook weer toch na het ongeluk gaan gieten. Ook omdat, ja, anders ga je angst creëren, dat wil ik niet. Snap je, zelfs als je van de palen valt, moet je er eigenlijk weer direct afspringen. Als je een auto-ongeluk krijgt, moet je eigenlijk weer direct in een auto stappen. Kun je iets zien wat je net gegoten hebt? Mag dat? Nou ja, dat kan. Ik ben toevallig net bezig voor een bibliotheekcongres. Oh, het drumstel staat er nog altijd. Ja, het is nou wel een beetje een pijnable rol. Maar dan komt het moet ook weer even alles op. Oh, wacht, het is ook een andere plek, toch? Ja, dat is eigenlijk mijn vetlaboratorium. Eigenlijk is dat natuurlijk het grootste geheim. Dat mag eigenlijk allemaal niemand zien. Oh, want? Nou, dat is gewoon een eigen techniek van hoe ik gewoon mijn mallen maak en mijn dingetjes doe. Oh, oké. Dus hou dat gewoon inderdaad een beetje zo afzijdig. Maar ja, nu dat dit is nou een nieuw modelletje wat ik aan het maken ben. Dus gewoon een lampje als een kaars, maar dan echt 3D. Je hebt dan nog een 2D. Dit soort dingetjes. Leuk. En deze zijn, dat zijn die kandelaarkaarsen, die ben ik nu voor een bibliotheekcongres aan het maken. En hoe gaat het? Kun je een beetje je centjes verdienen? Ja, nou ja, het begint weer nu echt weer te komen. Ik zeg al 2 jaar geduurd voordat ik echt weer uit mijn revalidatie was. En nu begint het langzaam weer op te bouwen. Alleen ja, ik moet weer wat spek op mijn ribben krijgen. Ja. Zoals mijn, letterlijk en figuurlijk. Letterlijk en figuurlijk, ja. Het is een heel beleving geweest, zal ik je wel zeggen. Ja. Hey, en de grote kaars? Ja, dat is dus een... Leeft dat plan nog? Dat plan leeft wel zeker nog, ja. Dat wil ik wel weer gaan oppikken. Het is heel bizar dat het ongeluk daar ook door gebeurd is. Dus ik heb daar ook even afstand van moeten nemen, ook emotioneel zo van, ja, dus omdat het best wel ook... Het trauma doet ook heel veel en dat heeft ook tijd nodig. Een jaar geleden zou ik dit niet zo makkelijk hebben kunnen vertellen, ik stond te brullen als een klein kind. Ik stel die vraag ook niet alleen omdat ik benieuwd ben of die kaars er nog komt. Ja. Maar dat ik vooral benieuwd ben of die kaars er nog komt om voor jou om die cirkel dan weer rond te maken. Ja. Dat je het ook kan afsluiten. Ja. Eigenlijk zelfs als ik het traumatische gedeelte heb ik ook gewoon, ik heb ook een stukje EMDR gedaan om dat hele verhaal zeg maar wel een plek te geven. EMDR, dat is dat passen ze ook toe bij posttraumatische ervaringen bij militairen. Dus dingen die je heel heftig hebt meegemaakt, dat die niet, dat het geen soort haunting kwestie gaat worden. Dat je dat onderbewust wegdrukt, maar dat het daardoor juist terug gaat komen. Dus ik heb dat wel toegepast om het een plek te geven, snap je? Emotioneel zijn er ook wel dingen gebeurd. Ik denk van die wil ik eigenlijk niet kwijt, want die hebben me ook gewoon wel ook veranderd ergens. En goed veranderd en ik denk van ik vind het eigenlijk wel mooi, dus die wil ik niet kwijt. Maar inderdaad, de top ervan, dat ik niet gewoon straks allemaal nachtmerries ga krijgen over dat ik weer in de fik sta of dat soort dingen. Ja, daar heb ik niet zoveel zin in. Als we het dan toch over mallen hebben, dat zijn de dingen die de Erik 2.0 gevolgd hebben. Ja, het is ergens heeft het ook iets poëtisch bijna. Ja, het klinkt heel stom, maar ja. Wat ik eigenlijk nog een van de mooiste dingen vond, althans die bij mij binnenkwamen,
dat was dat je op een gegeven moment in die ruimte was en dat je zei van dat je alle architecten van jouw leven om je heen zag. Ja, heel bizar. Ja, De architecten van jouw leven. Ja. Over poëtisch gesproken. Het zou zomaar de titel van het boek kunnen zijn. Nou, de titel van het boek heb ik ook al, maar die ga ik nog niet verklappen natuurlijk, dus dat is anders. Maar ik heb wel, ja, snap je, als vormgever is het ook gewoon snap je, wie überhaupt een boek schrijven, weet je wel, kan je wel schrijven, weet je wel, schrijf je wel, is het wel interessant genoeg om te schrijven. Dus ik heb wel heel veel dingen geschreven en ik ben echt wel met een aantal mensen om mij heen die kritisch daar naar kijken, ook gaan kijken van, is het überhaupt wel interessant om het en ik schrijf, ja, ik probeer het natuurlijk net zo goed als mijn werk, probeer ik beeldend te schrijven. Dus ik probeer alles gewoon, ik probeer dan de lezer ook, ja, dat je bijna als lezer zelf in het verhaal stapt, dat je het ruikt, dat je het proeft, dat je het, snap je, zo beeldend probeer ik het ook te schrijven. Dus het is eigenlijk, ja. Nou, maar dat zijn toch de mooiste boeken waar je jezelf in kunt verliezen? Ja, eigenlijk, dat vind ik ook. Dat is het boek schrijven niet alleen, snap je, ik schrijf het om het voor mezelf een plek te geven, maar uiteindelijk schrijf ik het liefste om andere mensen een beeld, een idee te geven wat er met je gebeurt, of wat er met je kan gebeuren. Want stel, een klein stuk, een klein detail, zeg maar, wat er bijvoorbeeld in dat boek zit, dat is, als klein kind zijnde, dan rende ik al rond en dan hoorde je bijvoorbeeld in de verte, hoorde je al zo, dan hoorde je een ziekenwagen, en dan dacht ik als kind zijnde altijd van, hoe zou dat zijn om daarin te liggen? En het gebeurt, en ik hoor dat die ziekenwagen ingeschoven, en ik denk, dit heb ik altijd gewild. Heel dacht bizar. Je dat echt? Ja, ik kwam naar binnen en ik denk, oh, dit heb ik eigenlijk altijd gewild. En op dat moment, ja, laat je even alles los. Het is heel bizar. Ja. Als ik dan toch vanaf de zijlijn een tip mag geven, als je het boek nou gewoon schrijft zoals je het nu verteld hebt, hè, dan... dat zeggen er mij heel veel. Dan komt het goed. Ja, dat denk ik ook wel. Blij dat we je weer even mochten zien. Ja, graag. Ja, leuk. Ja, gek. Ja, ben je toch wel aangenaam verrast? Heel erg verrast, ja, serieus.